Moment dat ik heb wordt getraind om mee te doen aan misverkiezingen. En eigenlijk win ik ze ook allemaal. Tot vandaag. Laat ik even terugspoelen naar vorige week. Vorige week begon het allemaal. Winnen.
gehoord. Wat vreselijk. Vreselijk? Ik kan niet volgen. Wat heb je gehoord? Oh, je hoeft je niet te schamen hoor. Jij kan er toch niks aan doen dat je dochter zo een sterke karakter heeft. Ik kan nu wel zeggen, Francis. Oh ja, dat ze gaan stoppen en je wil paardrijden. Succes ermee, hè. Dag. Wat hebben jullie dus gehoord? Ik heb een naam. Jij hebt helemaal niks meer stoppen. Je gaat je nu klaarmaken. Want over 1 uur brengen we naar de petitie. Ben je niet gek geworden? Maar niets te maken. Ik maak de regels en jij blijft nu naar les. Maar als je naar me luistert. Ik ben je moeder, jij moet naar mij luisteren. Ga naar boven. Mama, wie gaat jij aan de les? Oh, dat is de moeder van Maggie. Heb je het al gehoord? Maggie gaat stoppen. Maar hoe weet jij dat? Ik moet naar Maggie toe. En anders trek mama zelf maar zo'n aanpakje aan. Heel goed, ik ga het voor jou. Ja, ik ook. Beste vriendin op het leven. Het is nu aan jou, Tracy. Jij moet winnen. Kun je me dan helpen? Tuurlijk. Als de moeders maar niet zo in de weg zitten, dan komt het allemaal wel in orde. Stop, let go, to someone and hold on.
evenwicht laten gaan. Wat staat er achter laat als haar naar haar eigen hoest moeten? Dat is wel waar, voor een winst. Thank you.
Oké. En dan nu het moment waarop we allemaal hebben gewacht. De uitslag. De winnaar van de misverkiezing van 2014 is geworden... Het spijt me dat ik je gedwongen heb tot alles. Ik heb ingezien dat het verkeerd is. En ik accepteer het als je niet wil brengen. Wil je me vergeven, alsjeblieft? Mama, ik weet niet wat ik moet zeggen. Betekent dit dan dat de deelname van Maggie ongeldig is? Jury, ik eis dat ze gedisqualificeerd wordt. Dit is zo onprofessioneel. Ik wil hier een uitslag meenemen. Sorry. Oké. Dus, de winnaar van de misverkiezing van 2014 is geworden... Tracy! Wauw, ik heb het niet geloofd. Zijn jullie zeker dat de uitslag klopt? Je was de beste, Tracy. De keuze die we gemaakt hebben, heb ik volledig aan jezelf te maken. Gefeliciteerd. Deze afsluiter hebben voor deze misverkiezing. Bedankt allemaal, tot volgend jaar! Bye.